2 actueel. Eind september vorig jaar ging de Severentunnel dicht voor al het verkeer. Nu, zo'n 200 dagen later, is hij weer open. Dus, tijd voor een feestje! Yeah! Waarom ging de Severentunnel ook alweer dicht? Nou, hier achter mij zie je dat de A2 er overheen gaat. En in het kader van het project zijn we die aan het verbreden. Want we zitten hier vlakbij de ingang van de tunnel. En daar moeten een heel aantal extra wegen in. Dus daarmee moest ook de Severentunnel verlengd worden. Het is natuurlijk een hele belangrijke verbinding tussen aan de ene kant Nazareth en aan de andere kant Ambi. En om vooral voor fietsers en voetgangers dat toch makkelijker te maken met een kleine omleidingsroute, hadden we het geluk dat hier ietsjes verderop heb je de zogenaamde wielerbaan. En dat is de groene lopenverbinding tussen stad en landschap. En die hebben we wat eerder opengesteld. Dus daarmee konden fietsers en voetgangers dus makkelijk van de ene kant naar de andere kant. En ja, we hebben nu dan die wielerbaan, die moet nog afgebouwd worden. Dus die hebben we nu weer dichtgemaakt. Dus dat gaat om en om. Er moeten nog bomen en de definitieve verharding. Aan de andere kant de aansluiting op het lokale wegennet. Dus dat moeten we nu allemaal afmaken en dat is eind dit jaar ongeveer klaar. Oké, ja, de Severentunnel ging al op 1 mei open, maar nu 2 weken later wordt het pas gevierd. Ja, dat had te maken met de schoolvakanties, want we wilden dat heel graag eigenlijk vieren met basisschool Het Spoor. Mm-hmm. En ja, precies 1 mei zat midden in de meivakantie, dus dat hebben we ietsjes opgeschoven. Ja, je hebt samen met 4 collega's de schilderingen in de tunnel aangebracht. Waar hebben jullie de inspiratie vandaan gehaald? Nou, het idee was, de tunnel loopt onder het grondwaterniveau. Dus we zijn daarvan uitgegaan. We hebben het idee van een bodemdoorsnede gepakt, ja. Dat je dan ook die mooie golven krijgt. De vraag vanuit de gemeente was, maakt dat iets grafischer? Zij wilden graag dat de tunnel veiliger oogde. Dus zijn we gegaan voor een grafische weergave van die golvende lijnen. Mm-hmm. En daar hebben we ook voor gekozen om dan 2 mosasaurussen toe te voegen om dat effect van die verkorting nog meer naar voren te laten komen. Ja, waarom juist net die kleuren? Die kleuren ook weer uitgaande van die bodemdoorsneden, warme aardetinten, het gevoel van veiligheid. Als je hier s'avonds aankomt, dat het prettig oogt. Hoe lang hebben jullie eraan gewerkt? 5 weken, een schilderwerk. Van tevoren nog een 2 weken overleg en ontwerp. Mm-hmm. Ja, dat werk dat bestaat dus voornamelijk inderdaad uit het in meerdere lagen aanbrengen van de verf. Zodat hij een goede dekking garandeert en dat je geen problemen krijgt met het grondwater. Was het een behoorlijke uitdaging? Het was een groot oppervlak. En ja, groter dan waar we mee gewerkt hadden. Maar het was zeker een goede uitdaging. En ik denk dat we ook wel geslaagd zijn. Dit was AT Actueel voor deze week. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.